Vandaag ga ik het hebben over kaart nummer 20, de tuin. Dit gaat om de Mail Le Normand. Zelf werk ik met de Giro Travery kaarten, zoals je weet. En daarvan is dit de tuin. Zo laat hij het zien, zeg maar. Oké, de tuin. Nou, wat is er op te zien? Ik zal hem even zo houden, dan kan je ook zien. Misschien heb je zelf ook wel dit kaartspel of ander soort van de Le Normand. Kan allemaal. Op de kaart van de tuin is een fontein te zien die water omhoog spuit. Kijk maar. Een gouden fontein met 3 poppetjes eromheen aan de onderkant die elkaar vasthouden. Bovenin zie je een groen ornament. Hier zo, helemaal boven en bovenaan. Het staat in een park met daaromheen een meertje. Achteraan is een bos te zien. En dan heb je natuurlijk die ik zelf gebruik. Ja, dat is eigenlijk een soort kas in dit geval, als ik het zo zie. Ze hebben er eigenlijk een soort kas gedaan in plaats van een tuin. Kan natuurlijk ook, is ook hartstikke groen. Wat is er nog meer te zien, zeg maar, bij de Mail Le Normand? In het medaillon zie je een schoppen 8, hier zo. Zwart is de kaart, zwarte schoppen. Het is een positieve kaart. De tuin als persoonskaart wordt meestal, zeg maar, gezien als een, zeggen ze, een feestje, iets leuks om heen te gaan, een vriendenkring. Dat soort dingen wordt eigenlijk meestal gezegd voor als je de tuin trekt. Café, uitgaansleven, dat soort dingen. Dat is meestal wat er wordt gezegd. Nou ja, nog even het onderscheid maken tussen positief. Ik zei, de kaart is een positieve kaart als je met de Mail Le Normand werkt. En je werkt met, zeg maar, dat er heel veel kaarten omheen zijn die bijvoorbeeld zwart zijn. Dan wordt deze kaart ietsje negatiever. Hij behoudt op zich wel zijn positiviteit, maar het zal ietsje minder worden. En dat geldt voor heel veel rode kaarten eromheen. Dan wordt deze gewoon ook nog positiever, zeg maar. Dus dat kan je in je achterhoofd houden als je dus maar met de Mail Le Normand kaarten werkt. Je kan ook zeggen, ik werk met de, bijvoorbeeld Giro Travery kaarten. Nou, en je werkt met de kaarten andersom. Kijk, dan betekent het namelijk weer heel iets anders. En dat wordt eigenlijk, als ik eerlijk ben, niet vaak vermeld in het werken met de tuin. Hè? In dit geval met kaart nummer 20. Dat het ook kan betekenen dat het om een verslaving gaat. En dat is heel wat anders. Ga ik het zo met jullie over hebben. Ik zal eerst even een korte beschrijving doen van wat oorspronkelijk of gebruikelijk de kaart de tuin voor staat. Nou ja, wat de meeste mensen dus inderdaad al zeggen. Het staat voor gezelschap, voor je vriendenkring, kennissenkring, sociale ontmoetingsplaatsen, concerten kan het voor staan. Netwerken, het uitbreiden van je sociale contacten kan het ook voor staan. Waar het ook voor staat, daar trek ik hem voor vaak, is voor klanten. Dus dat die staat voor klanten. En dat is op zich wel leuk, want ja, dat is iets wat je niet zo snel weet. Daar kan die ook voor staan. Ja, ik lees het even voor. Volgens mij heb ik het al allemaal opgenoemd, maar dan weet je het misschien nog beter. De tuin die staat voor gezelschap, grote groepen mensen, feestjes en gezelligheid. Een drukte van belang. De tuin kan staan voor een grote vriendenkring, voor netwerken of voor klanten. Het uitbreiden van je sociale contacten. Nieuwe mensen gaan ontmoeten. We gaan het dus nu over het kopstukje verslaving hebben. En wat heel veel mensen niet weten is dat de tuin daarvoor kan staan. En zeker als je hem andersom trekt. Als ik hem andersom trek, laat ik het zo zeggen. Ja, oké, wat voor verslaving? Als je de tuin trekt met de ring, en dan kan de relatie zo, de ring kan zo liggen of zo, maakt in principe niet uit. Het gaat om deze kaart en die ligt andersom. Je trekt hem, dan kan dus staan voor een relatie. Een relatie
verslaving in dit geval. Want daar hebben we het over. Dus een relatieverslaving. Trek je de tuin andersom met bijvoorbeeld de dobbelstenen, dan kan het staan om een gameverslaving. Dus dan kan het staan om een, dat je aan het gokken bent, een gameverslaving, dat soort kanten op. Dus daar kan je op letten. Wat ook kan is, als je de tuin trekt met het paantje, dan kan het staan voor een verslavingsproblemen, meer met de geestelijke gesteldheid, zeg maar. Die kaarten met de verslaving is natuurlijk wel een beetje oppassen in die zin dat je natuurlijk echt een verslaving is natuurlijk niet aan jou om daarover te oordelen. Of het een verslaving is, want je bent geen arts. Weet je, als jij een vraag hebt over iemand en er komt een verslavingskaart uit en diegene is verslaafd, weet je, te kort door de bocht in dit geval zou het gaan om, zeg maar, een verslavingsgevoeligheid. Dus hou het dan op een verslavingsgevoeligheid, weet je wel? Nou, dit kan dus een verslavingsgevoeligheid zijn wat te maken heeft met emoties, psychiatrie, dat soort dingen, zeg maar. Mensen zitten helemaal niet lekker in hun vel, maar dan echt wel dat ze wel problemen hebben die geestelijk wat verder gaan dan normaal, om het zo maar eens te zeggen. Oké, dan heb je ook nog een drinkverslaving natuurlijk, of verslavingsgevoeligheid. En dan als ik dat trek, dan trek ik deze kaart meestal gewoon alleen. En dan kan die staan voor alcoholproblemen. Maar dan trek ik hem meestal alleen, zonder iets erbij, zeg maar. Het kan ook nog slaan op een drugsverslaving of een gevoeligheid voor drugs als je de tuinen trekt met de roede. En wat ook nog kan, is als je de tuinen trekt met de lelie samen, dat het staat voor een seksverslaving of een seksverslavingsgevoeligheid. Daar kan het ook voor staan. Dus het al met al heel veel waar de tuin voor staat. En zeker met verslavingen. En meestal voel je het ook wel in, hè, of het zo is, als iemand verslavingsgevoelig is of niet. Of krijg je dat ook wel door als het om een klant gaat of wat dan ook. Meestal kan je er wel wat mee. Maar pin het inderdaad niet erop vast van het is een verslaving, maar zoek het meer met verslavingsgevoelig. Het kan een verslaving zijn, maar kijk, als het al door de arts is gezegd het is een verslaving, hè, dan is het een verslaving. Maar het is niet aan jou, laat ik het zo zeggen. Dus wees daar wat voorzichtig mee. Dus het zou zelfs zo kunnen zijn dat je een werkverslaving hebt. Die had ik nog even niet gezegd. En dan zou je het vosje daarvoor kunnen trekken. Dus gaat het om een werkverslaving of een verslavingsgevoeligheid. Al met al heel veel. Nou, de tuin in je dagelijks leven. Heb je op het moment goed naar je zin? Heb je heel veel vrienden om je heen? Hè? Daar staat hij ook vaak voor. Het ligt natuurlijk ook aan je vraagstelling. Wat is de vraag omtrent? Bijvoorbeeld, de vraagstelling is, krijg ik er nog vrienden bij? En je zou de tuin trekken en je zou hem gewoon zo trekken. En dan is die kans er zeker dat jij er nog een hoop vrienden bij zou krijgen. Of in een bepaalde vriendenkring terecht komt, zeg maar. Dus uitgebreide sociale contacten. Het kan ook staan voor een overwinnen van een probleem. Dus eindelijk dat je een probleem overwint. Daar kan die ook voor staan. Ja, natuurlijk staat hij ook. Ik zit toevallig in de tuin, in onze eigen tuin. Hij kan natuurlijk ook staan gewoon voor een tuin. Of voor jouw tuin kan die ook voor staan. Of voor tuinieren. Ja, dat doe ik ook vaak om de tuin te onderhouden. Of voor al dat soort dingen. En ook vaak voor rust. Hè? Dus tot rust komen. Daar kan die ook voor staan. Nou, ik ben dit filmpje aan het maken. Ik wilde gewoon per se
filmpje nummer 20, de tuin, wilde ik per se in de tuin maken. Ik wilde het gewoon per se. Ik heb daar even mee gewacht. We zijn met andere dingen bezig hier, maar het leek mij gewoon leuk om dat te doen. Alleen, het regent. Het regent, ja nu niet gelukkig, maar het regent pijpenstelen. Overdag, 's nachts. Het is geen pijl op te trekken, maar het blijft regenen. Gelukkig is het nu droog. Ik neem het ervan. Ik ben meteen de tuin ingesprongen. Zodra ik hier zag van hé, het wordt zonnig. Ik dacht yes, ik heb er nu de tijd voor. En nou gaan we het doen. Dus vandaar dat het nu zover is. Oké, even kijken of ik alles al genoemd heb. Nou, bijvoorbeeld heb je een werkvraag, hè, dan kan de tuin staan ook voor een overeenkomst. Dus een contract, dat je net gaat beginnen, een contract of iets leuks. Kan staan voor een diploma zelfs, weet je wel. Dat soort dingen, daar kan je ook rekening mee houden dat het daarvoor staat. Wat ik al zei, ook voor klanten, cliënten, daar kan die ook voor staan. De tuin. Nou ja, goed. Hele kaart die over het algemeen gewoon je weet, ik heb niet zoveel met positief negatief, maar deze kaart is gewoon, er is niks op aan te merken. Best wel stabiele kaart, positief, weet je wel. Het ligt natuurlijk echt aan je vraagstelling van wat is je vraag, hè? Wat is je thema, wat is je vraag over het thema. Dat je de tuin trekt, het ligt natuurlijk wel aan wat en hoe en welke kaarten eromheen liggen. Maar deze kaart is best wel algemeen. Het staat niet echt voor verslavingsgevoeligheid dan wel. Maar kan voor zoveel verschillende dingen staan. Dat is natuurlijk wel zo, hè, met de tuin. Dus ben je eraan toe om je sociale contacten te gaan uitbreiden. Een nieuw begin van je leven. Misschien denk je wel van, ik heb genoeg van al dat leven wat ik gehad heb. Ik wil nu iets anders doen, wat ik gewoon heel erg fijn vind. Dat kan, hè, dat je zegt van ja, daar ben ik aan toe, dat wil ik gaan doen. Wil ik eigenlijk ook nog wel iets op zeggen. Want waar heb ik van de week een boek over gekocht? Het is over manifesteren. Het is een goudkleurig geel boek, zeg maar. En ik weet even niet de schrijvers, maar ik zal het eronder zetten hier. Dan kan je misschien zelf hebben er misschien ook wat aan, als je er aan toe bent. Het gaat over manifesteren. Dat had ik al gezegd, maar waar het eigenlijk in wezen om gaat is, je kan wel manifesteren en ook wel echt iets willen. Maar het gaat er eigenlijk in wezen om, als je dat doet, geloof je er dan in? Als je er niet in gelooft, ja, dan heeft het ook geen nut om te gaan manifesteren, want dan komt het ook niet. Maar wat nog belangrijker is, dat je zeg maar eerst de manifestatie begint met het omzetten. Dus eigenlijk doen alsof je het al hebt. En daarna dat je het gaat manifesteren. Waarom zeg ik dit? Omdat het universum die eigenlijk al tegen jou vertelt van oké, er zijn altijd twee mogelijkheden. Of je krijgt het wel of je krijgt het niet. En dat is maar eigenlijk vaak aan jou wat je wilt. Het is een heel mooi boek. En ik vertel het maar even in een notendop, zeg maar. Maar het is, je kan er echt je voordeel mee doen. Het ligt nu in huis, maar ik zal zo even kijken van wie het heeft geschreven. Want eigenlijk, ik was meer geïnteresseerd in de wet van de aantrekking, weet je, in plaats van wie het geschreven heeft. Maar het is natuurlijk wel handig om het op te kunnen zoeken. Oké, nog even verder met de tuin. Een nieuw begin in je leven, wat ik al zeg, wat je in de midden kan van manifesteren doen, met door middel van eerst die trilling vinden en dan gaan manifesteren. En daarna is er een oplossing voor je probleem. Trek je deze kaart, de kans is groot dat het gaat gebeuren. En ben je benieuwd hoe je toekomstige partner gaat ontmoeten. Je trekt de tuinen, dan kan dit gaan via je vriendenkring of via een groot feest of in ieder geval iets in die geest. Maar trek je bijvoorbeeld deze met de hond erbij,
dan is ook wel de kans dat het echt zeg maar via je vriendenkring zal gaan gebeuren. God, de zon die komt zo waar door. De kaart geeft aan, leef in het hier en nu. Dat is het belangrijkste. Gaan we naar de persoonlijkheidskenmerken van de kaart, van de tuin. Het staat vaak voor creatieve mensen. Het is niet de enige kaart die staat voor creativiteit. Dus, als je met Expanded Lenormand werkt, is kaart nummer 40, masker, staat ook voor creativiteit, creatieve mensen zeg maar. De persoonlijkheidskenmerken tik ik altijd nog even aan voor jou. Omdat als je zeg maar, bijvoorbeeld je hebt 3 mensen ontmoet via Tinder of Happen of wat dan ook. En je denkt van, ja, ik kom er niet zo goed uit. Wat zijn nu de persoonlijkheidskenmerken? En je trekt bijvoorbeeld tuin. Of je trekt deze jongen, het masker. We gaan om gewoon een heel creatieve geest. Dus iemand met veel hobby's of een hele grote hobby, zeg maar, waar die heel veel mee bezig is. Een sociaal iemand, dus heel veel empathie dat diegene heeft. Ja, wat ik al zeg, gaat hij andersom, dan kan hij ook wel staan voor een verslaving. Dus dat hij verslavingsgevoelig is, diegene. Ook vaak met invoelen te maken. Codependency, dus relatieverslaafd. Als je met een ring trekt, dan je trekt de tuin andersom, dan zou je dus daar ook voor kunnen staan. Nou, het kan dus ook staan om codependency, relatieverslaving, als de ring er bijvoorbeeld bij ligt. Of verslavingsgevoeligheid, wat ik al zei. Alcoholverslavingsgevoeligheid, drugsverslavingsgevoeligheid, game, verslavingsgevoeligheid. Of het maandje, ja, persoonlijkheidsverslavingsgevoelig, weet je wel, dat er iets is. Je bent natuurlijk geen arts, dus noem het daarom gewoon een verslavingsgevoeligheid. Het zou kunnen om bepaalde trekjes die diegene heeft, of dat diegene gewoon heel zwaarmoedig is, in dat geval. Maar dan trek je dus de tuinen, wat ik al zei, andersom. En wat ik zelf heb, is dat ik de tuinen dan trek andersom met het maandje. Dus dat is hoe ik het zelf heb. Je moet natuurlijk ook eigenlijk voor jezelf kijken, heb jij dit ook zo op deze manier? Nou, dan nog de vraag, de tuin. Gaat het om een persoonskaart? Gaat de tuin om een persoonskaart? Nee. Gewoon simpel, nee. Hij staat dus wel voor een grote groep mensen, familie, buren, kennissen, daar kan hij voor staan. Voor gelijkgestemden, dat je gelijkgestemden in je omgeving hebt of tegenkomt. Kan ook zo voor een feestje dat er in aantocht is. Maar in ieder geval waar veel mensen samen zijn. Maar hij staat niet voor een persoon op zich. Wat voor werk past bij je? Nou, het werken. Als je deze kaart trekt, het werken met kunst en creativiteit. Kunstenaars, galleryhouder. Dat kan ook slaan op een tuinman. Dat kan natuurlijk ook. Dat is natuurlijk ook wel logisch. Of op het gemeentelijk onderhoud. Of het gaat om een tuinarchitect. Werken met een grote groep mensen. Dat kan ook. In de horeca of recreatie. Of het slaat, dat kan ook. Dat zie ik zelf niet zo aan af. Maar het wordt wel gezegd dat het kan slaan op binnenhuisarchitect. Oké, in combinatie met andere kaarten. Als je de tuin trekt met de ruiter. Deze. Dan gaat het om groepsgesprekken, netwerken, spreken in het openbaar. Dus je trekt de tuinen met de ruiter. Groepsgesprekken, netwerken, spreken in het openbaar. Trek je de tuinen met de lijkkist. Dan is de kans er dat je radicaal van je vriendenkring gaat veranderen. Pats. Ineens vrienden weg, veel vrienden weg en weer veel vrienden voor in de plaats. Trek je de tuinen met de route, dan ben je actief aan het werken aan sociale contacten.
Dus van snel, snel, snel. Het gaat allemaal snel gebeuren. Trek je hem met de tuin met de ooievaar, wisselende vrienden en kennissenkring. Dus ga af en aan en op en aan en af en aan. En echt snel, snel, snel. De verandering, zeg maar. Wisselen. En als laatste de tuinen met de muizen. Dus deze twee. Vrienden of kennissenkring kwijtraken. Daar kan die voor staan. Wat op zich natuurlijk niet zo fijn is. Maar waar je daarvoor in de plaats waarschijnlijk ook alweer andere, leukere vrienden terugkrijgt. Die beter bij jou passen. Wat ik eigenlijk nog wel wil, wat ik eigenlijk wel heel erg leuk vind. En dat ik eigenlijk als extraatje erbij wil doen. Ik kon het weer niet laten. Ik dacht wel, ik neem dit keer een kleintje. Want ik heb al zoveel kaartspellen. Maar ik heb dus van Tarot gekocht. Ze heet Nicoletta Jelloli, als ik het goed uitspreek. Ik vond het heel erg leuk en klein en handzaam. En ik heb het eigenlijk net binnen. Ik heb het niet uit, dus ik pak het nu uit. En ja, het wordt echt heel mooi getekend. Nou, weer een boekje erbij. Maar in ieder geval zijn het hele mooie kaartjes. En voor mij was het eigenlijk meer dat ik dacht van... weet je wel, om dat eigenlijk weer intuïtief te gaan gebruiken. En niet zoveel bij na te denken van wat het kan betekenen. Zie je? Maar eigenlijk meer zo van, oké, ik laat het gewoon aan mijn intuïtiviteit over. En dat komt nu heel mooi uit, omdat het niet in het Nederlands is. Zo van die vond ik heel erg mooi, met dat snoepen, zeg maar. Geweldig. Het is tarot, hè, dus het zijn 78 kaarten. En dat is natuurlijk wat je met de tarot ook hebt. Maar ik vind het er gewoon wel heel anders uitzien als de gewone tarot, als ik eerlijk ben. Maar super mooi. Dus ik ga dat gewoon intuïtief gebruiken. En mocht ik dit al een tijdje gewoon ernaast gebruiken eventjes. Dan zal ik het met jullie erover gaan hebben. Het is omdat ik het helemaal niet ken. Dat ik denk van oké. Ik kan er wel een gooi doen natuurlijk. Als je bijvoorbeeld de tuin hebt en je hebt een ander kaartspel erbij wat je wil gebruiken. En je denkt van ja oké, karaktereigenschap, de tuin. Nou ja, wat. En je trekt de tuin en je trekt bijvoorbeeld deze. Ook intuïtief denken van het is een nachtbraker, iemand die van het nachtleven houdt. Vindt het heel gezellig om te stappen. Weet je wel, dat soort, een nachtvlinder, dat soort dingen. Maar dat is maar net aan jouw fantasie. En je kan het natuurlijk ook gewoon echt als tarot gebruiken, want het is een tarotspel. Dus dat kan natuurlijk ook. Nou, we hebben kaart nummer 20, de tuin gehad. Dat is deze. Mocht je er nog een vraag over hebben, dat je zegt van hé, maar hoe zit dit en dat en dat. En dan heb ik het over de kaart natuurlijk zelf. Dus als je daar echt een vraag over hebt, van wat kan het nog meer betekenen. Of in die zin dat jij denkt van nou, kan het dat en dat nog betekenen. Zet het hier beneden neer. Maar je kan ook vast een vraag stellen over de kaart waar ik het volgende keer over ga hebben. Ik weet natuurlijk nog niet wanneer. Maar in ieder geval na deze komt kaart 21, de berg. Ook niet echt een gezellige kaart. Tenminste, ook niet in dat geval. Zelfs als met de lijkkist. Is het de lijkkist en deze kaart zijn gewoon kaarten die bij de Lunneman mensen nooit zo fijn vinden om te trekken. Maar je moet het maar zo zien. Als je op een gegeven moment deze kaart krijgt en je denkt van oh, lager kan ik niet komen, kan je alleen maar weer omhoog klimmen. En trouwens, als je kaart zo trekt, heeft het ook weer hele andere betekenissen. En als je hem zo trekt, is het gewoon een
doel, een leerschool. Even pas op de plaats maken voor weer een fijne leven te kunnen gaan krijgen, weet je wel. Dus zie het niet als een hele enge kaart. Dus zo zie ik hem nooit. Ik zie geen één kaart van de Lenormand als een hele enge kaart. Zo wil ik het ook niet gaan gebruiken. Dus, oké. Dat was die. Mocht je hier een vraag over hebben, alvast, dat je zegt, oh, dat zou ik heel graag willen weten van de berg, of het zo wel of niet zo is. Ik vind het heel erg leuk als je die hier beneden stelt. Het gaat niet om readings, hè. Het gaat gewoon om de kaart als zich. Van heb je daar een vraag over? Stel hem me, want dan neem ik het mee in het volgende filmpje. Tot nu toe is het helaas niet gebeurd. Er komen geen vragen. Jammer. Want ik zou er wel wat mee kunnen in het volgende filmpje. Dus schroom niet. Vraag het hieronder. Ik wens jullie een hele zonnige dag toe. En graag tot de volgende keer. En hartstikke leuk dat jullie weer hebben gekeken naar mijn filmpje.